vind koffie drinken het lekkerst. 'S morgens om 10 uur. En ook als ik wat gedaan heb, een activiteit, dan denk ik, goh, nou heb ik een kopje koffie verdiend. Met een beetje melk en lekker warm. Het liefst iets erbij. Ik wil nog een kopje koffie. Neem jij ook nog koffie? Ja, dat je niet alles aan mij geeft? Nee. Oké. In het Nozenbandje, daar komen mensen om een lekker kopje koffie te drinken of een kopje thee. Maar vooral om een praatje te maken of een probleem te bespreken of iets leuks te vertellen. En dat bieden wij eigenlijk met een groepje mensen. Bieden wij aandacht en warmte. Dat vind ik eigenlijk de belangrijkste functie van deze kamer. Kijk nou, wat een vrolijkheid. Potje aan de doosie. Zo. Eén keer in de maand ben ik hier. Met een groepje van 3 of 4 vrouwen. En dan maken we 20 bloemstukjes en die gaan we dan wegbrengen naar vaak wel mensen die alleen zijn of ziek zijn. En dan komt er altijd een blij gezicht. Hier komen best wel veel mensen. Wij willen in de wijk verbinding bereiken. Dat mensen elkaar kennen, dat ze met elkaar spreken en dan groeit het bestand van de mensen die hier actief willen zijn, dat groeit. Dat zie ik gebeuren ook op dit moment. Oh, die is ook weer leuk, Joke. Ja. Er is hier naailes, er wordt hier taalles gegeven. We doen in 1 keer in 6 weken ook buurtbestuurd. We hebben dus al een paar keer met een groepje mensen de straat schoongemaakt, vuil opgeruimd. Doden herdenken doen we elk jaar aan mee. En vandaag het bloemschikken, ook een hele organisatie. Het is veel werk. Joke en Tineke gaan dus naar het hospice toe. Ja. En als jullie dan teruglopen, dan kom je zo bij de Van Heusenstraat uit. Is dat een Feyenoorder? Oh, leuk. Ja, ik word blij van bloemen. Ik zet overal bloemen neer. En buiten zet ik ook altijd overal bloemen. Maar ik vind het het leukste als je bij mensen een bloemetje brengt. Dat ziet er al vrolijk uit. Zo, dan gaan we op naar de hospice. Nou, dames, succes! Tot straks! Tot straks! Oké, doei doei! We gaan nu naar de hospice, naar de 4 vogels, gaan we het bloemetje brengen. Ik vind het belangrijk omdat die bewoners die daar verblijven het heel fijn vinden dat wij aandacht voor die mensen schenken. En een beetje warmte geven. Die mensen hebben zoveel behoefte aan warmte en liefde nog, op het laatst van hun leven. Ik zet het bloemetje hier neer, want aanstaande maandag komt hier een bewoonster. En dan is het leuk dat er voor haar of voor hem een bloemetje staat. En als je dan aanbelt bij mensen en ze zien een vaasje en jou voor de deur staan, dan zie je een enorme glimlach op dat gezicht. Dan denk je, nou, het brengt een zonnetje in huis als het ware. Het is ook aandacht voor iemand. Ik word gezien, ik mag er zijn. Eigenlijk door dit werk hier te doen, ken je een hele buurt. Ken je heel veel mensen in zo'n buurt. Eigenlijk vind ik dat zo leuk. Ja, mensen kennen en ontmoeten, dat is eigenlijk wel wat me heel veel vreugde geeft. Ja.